Die hebben we nodig, Geertje. Sjors. No way. Ik zou neem Geertje maar vast mooi. Jildo en Wietse. Want dan komt de rest wel. Ginny. Dat is Marije. En daar is Mathilde. Die heb ik nodig. Johnny. Moest net verder in, hè? Ik heb die nodig. Kom maar. Ginny. Hey. En Marije. Zusjes. Je broerke stiet je nou ik, hè? Wonder. Die stiert daar in de bak. Zal ik straks nog even filmen. Hallo? Ze is wel heel dichtbij. Hé Marije. Mathilde. Mathilde. Jildo. Wietse. Frida en Jacobien. Hester en Oda. Sorry. Nee, Frida. Dat hebben we net. Wonder. Willem. Wimmy. En Ivanne. Hester vindt het wel best. Apart nou, dat zo snel... Ja, maar het zegt maar Frida wel. Die stiet er gewoon naast en die zit er niks op in hier. Nee. Dan is het gewoon klaar. Ja. Hé Wimmy? Wonder. Hey Frida. Jildo. Wietse. Jacobien. Gea. En Senna. Hey. Het is een beetje vies. Kom. Ja.
Maar ik zal Jacobine even pakken. Jacobine. Mathilde, Geertje en Hester. Oh. Kenneth. Ik stap krijgt van Jacobino. En komt in één keer een voeltje rennen. Doe maar even. Die kant maar op. Goed zo. Ik denk dat het Wemmy is. Stroomrouw. Ga maar naar binnen. Wunder. Pieter. Yvonne, Willem, Wunder en Wemmy. Ik ga eerst maar in de box en dan ga ik hem straks wel op pad. Hallo? Hey. Hoi. Kom Jacobine. Ik krijg even op Jacobine rijden. En Oda en Hester en Rijn en Margeertje en Mathilde. Die zijn nog even naar buiten. En de poeltjes zijn nou hier. Hallo. Maar die zal ik zo meteen even uit de Corhelly. Want die weer ontsnapt. Daar is Pieter. En ik dacht Jacobine weer in het land. Ja, daar is correct op biks van mij kregen. Hey. Ga maar naar de rest daar. Doe maar. Ik ken niks meer, nee. Ik ken niks meer. Ik ken niks meer.
Pieter. Willem. En Wonder. Ah. Hallo? Zo, je moet nou daarin. En blijven daar. Dus Wimmy. Goed zo.